stappen geschoolde vocalisten die una voce particolare won. Ze veroverden coach Marco met vloeiend Italiaans en nu doen ze de popmuziek in. Megan! Tegenstandster is een echte vechter, een overlever. In de moderne wereld vonden ze haar een tikkeltje ruig. En het enige wat ze wil is nu vol gas naar de live shows. Sarah van der Meer! Gefeliciteerd. Ik ga dood van de zenuwen, joh. Wauw, Megan, eigenlijk had ik mijn zinnen op jou gezet. Ik begrijp je verlangen naar de popwereld, maar ik had toch het gevoel dat Sarah daarin iets meer de lead nam. Dus mijn keus valt op Sarah. Dankjewel. Ik vond Sarah goed. Ja, ik ook. Ongelooflijk, ongelooflijk moeilijk. Maar ik geef dan een lichte voorkeur aan Sarah. Dankjewel. Megan, je bent technisch, vind ik, beter dan Sarah. Maar ik vind jou echt stralen en goed tot je recht komen als je klassiek zingt. En Sarah, op het eind, die noot, dan komt er zo'n randje op. En daar hou ik zo van. Oh, dus lekker, ja, ik ook. Ja, man. Ja, ik zou meer met Sarah kunnen voor de toekomst. Ja, jongens. Ja. Dat was toch mooi. Megan, jij had een ongelooflijk verlangen om je te ontwikkelen in de popscene. De vraag is, heb ik in deze competitie genoeg tijd om je in die popkant op te kweken tot iemand die zich kan meten met de rest van de competitie? Sarah, jij wilde dit zo graag. Ja. Die strijd in alles wat je doet. En misschien schiet je daar soms
bijna één door. Ik zou je willen laten smelten, ontdooien, want dat is helemaal niet nodig. God, ik krijg hier de zenuwen van. Eén naam. Ik neem mee naar de liveshows. Sarah. Sarah, gefeliciteerd. Ja, jammer. Daarbij heeft Sarah het ticket op zak voor de Voice of Holland Live. Gefeliciteerd. We hebben één kans nog, want alle coaches hebben dit seizoen de mogelijkheid om een kandidaat te stelen uit het team van de ander. Alleen Ali heeft zijn kaarten al uitgespeeld. Coaches, jullie krijgen nu bedenktijd. Nemen we Megan mee, ja of nee? Kom op, trein. Ja, kom op, trein. Druk! Nee. Ze laten je gaan. Jammer. We nemen afscheid van Megan Hilgersum. Dankjewel. Ik had niet zoveel van haar verwacht van die Sarah, maar ik vond haar echt goed hoor. Die was goed. Verdomme. Meisje. Kom, dat schatje. Jammer. Heel jammer, meis. Het kan gebeuren. Ja. Nou, ze was gewoon een beetje beter. Nou, ze heeft het hartstikke goed gedaan, maar jij ook hoor. Jammer, ik had graag nog even doorgewild. Ik had het leuk gevonden om er nog een paar weekjes bij te zitten. Maar ja, als het me niet gegund is, dan houdt het gewoon op.